heeft het hier. Nou, wat fantastisch. Dat is fantastisch. Goedenavond allemaal, welkom. We zijn hier met Mark Paul weer. Met een geweldige danspartner, Germaine de Grote. Fantastisch. Germaine, we gaan naar de jury toe. Germaine, we gaan nu hopen dat de jury ons goed genoeg vindt. Dat ze ons talent geeft. Mark Bruit, het is echt de jury, hè. Van Belgium Got Talent, Karen, Ray en Rob. We zijn zo benieuwd. Ray, welcome. Thank you, Paul. In Belgium. Thank you, well. How long you are here, Ray? Only 1 year. One Paul. year. Yes. I'm only here for 5 months. En ik kan wel Nederlands spreken, maar jij niet, hè? Maar goed, wat vond je van ons dansstijl? Van onze Germaine en mijzelf. Karen. Ah, wel, ik heb het Hoe niet gaan we Josje? helemaal... Hoe gaan we Josje? Hoe Goed, gaan we hoor. Josje? Ze Goed, dreigt de club te verlaten, hè? Zeg, maar ik ben hier dus nu. Hè. Ja, nee, dat weet ik. Maar hoe gaan we Josje? Josje wil afsplitsen in er eentje. Ik heb er ook van gehoord. Ja. Doe jij je mond eens open? Ja. Nee. Oh, ja. Er zit ook een hele ijzerwinkel in. Goed, wat vind je van ons? Ja, ik heb het maar voor een stuk gezien. Dus, maar hetgeen dat ik ervan heb gezien, vond ik zeer entertainend. Dus voor mij is het een ja. Rob, Ik kan mijn broek niet open doen, hè? wat zeg je? Ik kan mijn broek niet open doen. Wil je daar je jas laten zien als je je broek open doet? Nee. Maar mag ik even? Ja? Ja, ik vind het... Sorry, hoor. Yes. Ach, ja. Excuus. Het was een beetje kort. Dat wist ik ook niet, hoor, mevrouw. Ik dacht, van dit is wel echt kort voor een dame van 38. Ja, dat is heel kort. Voel je een beetje gênant? Dat u... Nee, het Ja. ziet er wel... Maar je hebt prachtige benen. Ik ben daar niet gewend van zo korte Nee, maar dat moet u vaker gaan doen in de stad, want het ziet er geweldig uit. Alle jonge mannen Marokkaanse afkomst die kijken naar u. Ik denk, hè? Ja. Maar jij vond ook wel dat entertaining genoeg, Rob? Wat zegt u? You like Yes, that we please. thought entertaining enough? No, afpas, s'il vous plaît. Ja. Hij vond ons very bon. Very bon. Ray, even, want jullie gaan door hè, met Belgium Got Talent. Ik begreep dat er een nieuw seizoen gaat komen. Dames en heren, er komt een nieuw seizoen van Belgium Got Talent. VTM, ja. In september. Ray, tell us more about it. Vertel ons meer. Well, Paul, we're hoping that we're going to find even more spectacular entertainment this year because people have seen the show and they trust the show. Yeah. And we want... You always speak like this? Yeah. Yeah. Are you interested in what I'm saying, Paul? Yeah, really, I'm really interested, but that's my voice. Yeah. All right. Yeah. Okay. Yeah. Yeah. What was the question? Do you think there is enough talent in Belgium now after the second season of Belgium Got Talent? Yes, actually, I think the first time people were scared a little bit, perhaps, to come on television. In het begin waren ze een beetje bang omdat ze op televisie zouden komen het eerste seizoen. Daar had u geen last van, hè? U kwam op, u danste en u veroverde. Ja. Ik heb dat goed gedaan, hè? Ja, heel goed. Heel goed, heel goed. Wel iets te kort rokje, maar dat kunt u ook niet zien. And I think this time people are going to see that the only people who look stupid on the show are us three. No. So, yes. No. So, yes. But you are so enthusiastic. You are really, really bit strong. You make you strong. Karen, you're always crying. Always. Even when you do nothing, you start to cry. Always. En Rob is Rob. De trousers omlaag en zijn punten laten zien. Echt geweldig. Nee, hij is de enthousiaste. En you are the very strenge, the hard guy. The tough guy. No, I'm the honest guy. Yeah, that's the same as a tough guy is. No, it's not exactly the same. Okay. But do you think when we should perform on Belgium Got Talent that we could make the second round? Nou, ik denk echt dat jullie naar een volgende ronde zouden kunnen, ja. Goed, hè? Ze liegen dat ze vast. Dat denk ik wel. Fantastisch. Want ik vind dat zij echt wel geweldig heeft geleid. Je hebt geweldig geleid. Je hebt Paul echt heel goed geleid. Ja, heel goed. Dat is echt goed. Ik laat me nooit leiden door een vrouw, maar u bent de eerste die mij heeft geleid. Als ik... Ja, u was echt geweldig. Ik weet dat u heel goed kan dansen. Ja. En misschien als er nou nog even een gelegenheid is vandaag, wil ik u nog één keer vragen om te dansen. Want uw man danst ook heel goed, begreep ik, hè?
Is uw man meegekomen of niet? Ja. En die heeft ook nog een vriendin, Angela. Ja, Angela. En Angela die heeft een mooie leeftijd van, ik geloof, 90? Ja, en die danst ook nog, hè? Nee, niet op de graf. Die danst ook echt alle sterretjes van de hemel, hè? Ja. Fantastisch. Gaat u maar zitten en als we dan nog een dansgelegenheid hebben... Ja, dan halen we u snel naar beneden. dank u. Geeft u haar een hartelijk applaus, onze Germaine de Grote. Wanneer gaat het beginnen, de audities? Kun je opgeven nu? Ja. Kun je opgeven nu? Ja, je kan surfen naar vtm.be en daar kan je je inschrijven. Of laten inschrijven. We beginnen met de audities. En mensen kunnen zich gewoon inschrijven. En dan whatever gebeurt. Doe je mij nou na? Nee, helemaal niet. Maar ik probeer gewoon in de taal van de show te praten. Dus mensen kunnen gewoon zich inschrijven. Kap naar beneden. Goed, wij gaan beginnen. Geef ze hartelijk applaus. De jury van Belgium Got Talent. Nogmaals, als u zich op wil geven voor een nieuw seizoen Belgium Got Talent... ga naar de site vtm.be en dan kunt u misschien in september al stralen bij VTM op Belgium Got Talent.